Het is het jubileumjaar van de stad Driels dat het vierd wordt. Zo'n 150 jaar lang kreeg het Lietse plakje stadsrechten. Dus weer het heeg tijd voor een reunie voor alle Drielsters en de inwoners van Nou. Ja, het is gewoon een heel stuk herkenning. Hè? Mensen hebben elkaar hier net zien. Het zie je in die lint, zie je nog een reunie houden. Maar ja, dan ben je wat zien in verder en er is weer zoveel meer gebeurd. Dus de mensen vinden het heel leuk om elkaar weer te ontmoeten. Wij hebben mensen uit Canada, Frankrijk, Uruguay. Dat is heel leuk. Centrum van de festiviteiten is het multifunctioneel centrum De Uithenne. Binnendoor kunnen mensen zien bij een historische uitstalling met foto's en filmpjes. En we hopen dat de mensen het wat blauwe vinden. Hè? Die mensen het culturele haatstad aan doen, maar dat willen wij eigenlijk proberen te creëren. En Joet kunnen Grutske Drielsters een bezoek brengen aan eigen erfgoed. Joet kennen nog naar het museum, ze kennen naar de molen de Rad bezien, stadswandeling, vaartocht, kennen de Johanna Kobeluiten, de Streetber. Dus tieten kwart denk ik. Er binnen al een skoftlang activiteiten in Driels. Zo weer er in de onrin na het zo'n 150-jarig jubileum in november 2015 een theaterstuk. Het is een stad, maar het heeft nog wel een beetje de allure van een dorp, vind ik. En dan ben je hem Grutsko? Zeker, ja. Ik ben blij dat ik hier nog ben, ja.